Het is een race in de klok en daarom wordt de hut werken in de Helikon-staten een leegstaand kantoor uit de jaren 90. In het gebouw komen haast 50 kermkes voor 8 of 9 personen. Die worden sober inrichten. Stapelbed, koelkast heb ik net gehoord. En dat is eigenlijk de basisuitrusting van de kamer. En centraal is er een badgelegenheid, het zijn de douche, al zijn er een douche en een wastafel. Burgemeester Kronen liet hem van de morgen terug de uitvierder informeren. Alle partijen weten dat 4 januari de opvang in het WTC ophoudt en dat Helikon-staten kleerwijzen mat. Je vraagt wel veel van je mensen. Ja. Want we gaan natuurlijk allemaal in Nederland een prachtige tijd tegemoet, kerst en oud en nieuw. Ja. En dan zijn we waarschijnlijk hier aan het werk. Ja. Ja. Nee, maar dan ben ik wel blij dat jullie die inzet hebben. Dat is hartstikke goed. Daar ligt het niet aan. Ja. Net alleen nog wordt er bij de feestdagen werken, zal de ondernemer extra personeel inzetten. Van morgen af zijn er 100 mensen onder het werk. Als alles nevens plan verrint, kunnen vluchtelingen uit het WTC zo oerstappen naar de nieuwe neetopvang. Dat is maar een wannenstap. Het is puur zoveel mogelijk mensen hier houden. Die mensen komen nu eindelijk hier tot rust. Kunnen hier ook prima verder leven, want het ziet er mooi uit. Dus laten we hopen dat zoveel mogelijk mensen hier mogen blijven. Wordt het spannend? Het wordt heel spannend, want de tijd is heel kort. Je moet je materialen bestellen, het moet allemaal gemaakt worden, het moet geïnstalleerd worden. Maar ik heb groot respect dat al die mannen en mensen nu al zo hard aan het werk zijn. In het WTC zitten nu nog 600 mensen, maar in Helikon-staten is er maar plak voor 400 vluchtelingen. Daarom moeten 200 vluchtelingen naar oren plakken in het loonverhuisje. Van een beetje gaat de eerste groep van 20 mensen voort naar een opvanglocatie in Den Helder. Je ziet dat er vriendschappen zijn ontstaan, dat het voor de mensen best moeilijk is om afscheid te nemen. Maar goed, Nederland is op zich weer niet zo heel erg groot. De afstand tot Den Helder vanaf Leeuwarden is denk ik wel te overbruggen, dus mensen kunnen elkaar wel zien. Maar ja, we hebben te maken met het feit dat dit een noodopvang is en ja, goed, een tijdelijke situatie. Morgen en maandag gaan er met elkaar nog eens 80 vluchtelingen naar oren opvanglocaties.